zijn onderweg. Naar de start van de 25 en telefoon Maarten Bosma, Peter Toerman en Erik Bosma en gelegen voor de 27 en 28 Jim Doorn, Lasse Hansen, D.J. van Rijk en Tim Hoogeraar. Na de 500 meter dus naar de 32 voeten baanverzorgplaats. De rijders die gefinished zijn Tina Sanders en finishte in 43.06 en Thomas Jansen in 43.32. De tijd voor Genoeg Smit,